Rob Graafland is geboren in 1875 in Maastricht en zijn vader die was daar bankier. Zijn vader kwam uit Amsterdam. Hij was eigenlijk meer geïnteresseerd in de heraldiek dan in de financiën. Hij heeft een standaardwerk geschreven over de encyclopedie van de heraldiek in Nederland. En zelf schilderde zijn vader ook ongelooflijk veel wapenschilden en stambomen. En waarschijnlijk heeft dat ook ertoe bijgedragen dat Rob Graafland zelf is gaan schilderen. En van zijn vader heeft hij nog meer geërven, namelijk de adellijke titel. En dankzij die adellijke titel kon Rob zich heel makkelijk bewegen in wat we nu noemen de hogere kringen. En hij was daarom ook meer een gentleman schilder dan een bohemien. In tegenstelling tot al zijn leerlingen later was hij toch meer een society schilder. Hè? Hij was ook heel liberaal. Hij heeft altijd een libertijnse invloed gehad. En niet zozeer beïnvloed door de kerk. Hè. Hij was meer agnost en heeft ook heel weinig religieus werk geschilderd. In Amsterdam kon Rob Graafland de opleiding gaan volgen. Eerst aan de Rijksnormaalschool voor tekenonderwijs. En later ging hij naar de pas opgerichte kunstnijverheidsschool die Pierre Cuypers in Amsterdam was gestart voor de bouw van het Rijksmuseum. Daar had hij een bouwloods waar beeldhouwers en schilders en glazeniers werden opgeleid voor de inrichting van het Rijksmuseum. En die kunstnijverheidsschool was echt gericht op het praktisch onderwijs van het ambachtelijke ambacht. En op een gegeven moment trok dat niet meer zo en is Rob Graafland een vervolgstudie gaan doen. Aan de Rijksacademie in Amsterdam kreeg hij les van August Alebe. En dat was een hele belangrijke onderwijzer, tevens directeur van de academie. En die heeft les gegeven aan veel beroemde kunstenaars, zoals Jan Sluiters en Jan Toorop en Suze Robertson, Piet Mondriaan, om maar een paar mensen te noemen. Ook aan Herman Gouwe, de vriend van Robert Graafland. En Alebe die leerde de kunstenaars schilderen in een impressionistische stijl. En onderwerpen die altijd heel harmonisch waren, stadsgezichten, scènes van het gezin en landschappen. En een van de bijzondere werken van Rob Graafland hangt hier, de Savaasbrug in Maastricht. En een heel mooi impressionistisch licht. Een beetje, als je het ziet, het zindert helemaal in de verte boven de rivier. Dit werk dateert uit 1906. Heel bijzonder dat dit bewaard is gebleven, want veel werken uit die periode zijn veel donkerder en meer in de stijl van de school van Barbizon. En veel van die werken heeft Rob Graafland in het begin van de vorige eeuw zelf vernietigd, omdat hij ze niet interessant of mooi genoeg vond. Maar dit is een heel prachtig werk. Hier op de achtergrond, daar zie je de Augustijnenkerk. In de Augustijnenkerk, daar is Rob Graafland in 1898 begonnen als docent van de Stadstekeninstituut, die dat jaar door de gemeente was opgericht. En dankzij die aanstelling kon hij terugkeren naar zijn geboortestad. Daar werden avondopleidingen gegeven aan 3 vakken. Technisch tekenen, dat werd gegeven door de architect Willem Sprenger. Het beeldhouwen werd gegeven door Frans van der Laar. En het schilderen en vrijtekenen, dat gaf Rob Graafland zelf. Het Stadstekeninstituut was vooral gericht op het praktisch ontwerpen voor de kunstnijverheid. En in Maastricht was dat dan in de eerste plaats de keramische industrie. Veel leerlingen van Rob die hebben ook een baan gekregen als ontwerper, decorateur of modelleur in de fabrieken van de Sphinx en de Moza en de Kristalunie.
Maar daar was Rob Graafland niet zo tevreden over, want hij was vooral geportreerd voor het vrije werk. En hij heeft toen in 1902 de zondagsschool voor decoratieve kunsten opgericht. En die zondagsschool was vooral gericht op het werken in de natuur. Hè. Die opleiding vond plaats iedere zondagochtend van 9 tot 12, ook weer in de Augustijnenkerk. Die opleiding die werd gevolgd door schilders die later vrij beroemd zijn geworden, zoals Jos Posmus en Jan Engelman en Edmond Belfoy, Charles Holman en natuurlijk niet te vergeten Harry Jonas. In 1902 is Rob Graafland ook getrouwd met Marieke Duquesne. Die kwam uit een geslacht van belangrijke bestuurders en magistraten uit de gemeente Heer. En over dat huwelijk heeft Rob Graafland verschillende bijzondere dubbelportretten geschilderd. We zien hier zo'n dubbelportret, dat hij trouwens veel later pas heeft geschilderd, in de jaren 30, met zijn trouwe hond. Hier is een ander dubbelportret, ook weer hetzelfde thema. En met Marieke Duquesne heeft hij 2 kinderen gekregen. Zijn dochter werd in 1903 geboren, Susanna, en zijn zoon 3 jaar later, Charles. En Suzanne en Charles die zijn ook afgebeeld hier in dit schilderij in de tuin, waarschijnlijk de tuin die hij had in Sint-Pieter. In 1910 is zij verhuisd naar een woning in de Burgemeester Keulenstraat, die toen nog de Groenstraat heette. En dat was een periode van groot geluk. Er zijn hele interessante en belangrijke schilderijen ontstaan, vaak in een meer impressionistische stijl. In 1909, 1910 en 1911 heeft Rob Graafland verschillende keren geëxposeerd in het Stedelijk Museum in Amsterdam op tentoonstellingen met tijdgenoten. En een van de werken die toen veel belangstelling kreeg vanwege het onderwerp, dat is de rode auto die voor zijn woning in Sint-Pieter gestald staat. Het thema auto kwam in die tijd eigenlijk nauwelijks voor, want er waren ook bijna geen auto's. En dat idee van de kunstkring heeft hij in Maastricht overgenomen door de stichting van de Limburgse kunstkring, waar alle tijdgenoten van Rob en al zijn leerlingen later ook lid zijn geworden. En die kunstkring die heeft het culturele klimaat in Maastricht enorm verbeterd en op een hoger planniveau gebracht, omdat er werden tentoonstellingen georganiseerd en veel lezingen gehouden over kunst en kunsttechniek en kunststijlen en ambachten. Een paar van die werken die daar toen te zien waren, die hangen hier. De lezende dame uit 1910. Ja. We staan hier bij een schilderij met een theatrale voorstelling. Ongetwijfeld een toneelstuk dat opgevoerd werd in de tuin in Sint-Pieter. In die tuin daar stonden beelden die gemaakt waren door Frans van der Laar. Ook tuinvazen. En hier zie je een beeld, waarschijnlijk een beeld wat hij had gemaakt van een leeuw. Er stonden 2 grote leeuwen, ook van Frans van der Laar, en fonteinen. En dat was die periode dat hij tussen 1910 en 1920 een vrij grote schildersactiviteit heeft ontplooid. Daar kwam een beetje de klad in 1921. Toen moest hij uit zijn huis in Sint-Pieter, op stel en sprong werd de huur opgezegd. Hij is toen naar een pand gegaan dat aan het Hendrik van Veldekeplein lag, links van de Staargebouw. En dat was verschrikkelijk voor hem dat dat toen gebeurde. Ook de zondagsschool werd toen opgeheven. En hij heeft toen bijna 15 jaar lang
de penselen niet meer aangeraakt. Hij kon toen wel een tijd lang nog lesgeven aan de huishoudschool in Maastricht. En hij was lid van de schoonheidscommissies in Maastricht en in Valkenburg. Schoonheidscommissies waren toen de voorloper wat nu de welstandscommissies zijn. En hij heeft in die periode ook veel illustraties gemaakt voor kleine boekjes. Een omvangrijke serie boekjes met een sterk katholieke stempel. En die werden geschreven door broeder Cyprianus van de Bijjaardklooster, die onder pseudoniem Kloosterman een enorme productie heeft geleverd van katholieke verhalen die over het hele land verspreid werden door de broeders die overal katholieke scholen hadden en internaten. In begin jaren 30 kreeg Rob Graafland steeds meer last van depressieve buien. En dat werd zo erg, hij was inmiddels verhuisd naar Vught, dat hij opgenomen werd in het psychiatrisch centrum van Vught. En dat heeft hem eigenlijk weer een korte tijd erbovenop geholpen, zodanig weer dat hij ging schilderen vanaf 1933. In 1939 is hij in Voerendaal gaan wonen. En een van de laatste schilderijen die hij heeft gemaakt, die hangt hier zo. Een onvoltooid schilderij van een jonge bruid, uiteraard zijn eigen vrouw, die hij heel vaak heeft afgebeeld. En hij is toen in 1940 opgenomen in het ziekenhuis in Heerlen, waar hij op de operatietafel is overleden. En Rob Graafland is toch wel de grondlegger geweest van de Limburgse schildersschool. Hij heeft tal van kunstenaars geïnspireerd en gestimuleerd en onderwezen. En heeft natuurlijk heel veel gedaan voor het culturele klimaat in Maastricht. En ik wou graag nog een citaat voorlezen van Matthias Kemp. Ik heb enkele jaren de zondagsklas meegemaakt en kan dus getuigen dat Graafland een bezielend leider was. Die wist te ontdekken wat er aan begaafdheid in de leerlingen school. En Graafland zelf was als schilder een man met talent. Charmant en wat mondain van opvatting. Van levensopvatting gematigd vrijzinnig, met een open blik, ook voor andere kunsten als literatuur.